Hallo, ik ben Takehiro Konoe. Ik speel altviool en ik studeer op het conservatorium van Amsterdam. Mijn huidige gemoedstoestand, ja, ik ben wel gelukkig, denk ik. Ik denk dat corona wel een beetje heeft geholpen ook. Het had natuurlijk ook negatieve dingen. Maar uiteindelijk denk ik dat ik er wel een beetje positief uit ben gekomen. Ik heb heel veel dingen kunnen doen die ik waarschijnlijk niet kon doen. Maar door corona wel is gebeurd. Ja, ik weet niet. Ik denk dat ik uiteindelijk iets positiever ben gaan nadenken. Ik had depressieve momenten natuurlijk. Maar ja, uiteindelijk denk je dan van ja, dit gaat nog een jaar of twee duren. Dan ja, kun je niet altijd zo blijven. Dus ja, ik ben gewoon iets positiever gaan denken. En ja, dat heeft me wel geholpen. Nou, 2020 was ja, interessant. Maar vooral negatief interessant. Heel veel dingen die gecanceld waren. De concerten die, ja, waar ik wel echt naar mijn zin zou hebben, zijn allemaal gecanceld. En toevallig is ook de Schiermonnikoog Festival, was, volgens mij was het 1 dag van tevoren dat we te horen kregen dat de coronamaatregelen ingingen. Dat was heel jammer, maar we zijn hier dit jaar, dus het maakt het helemaal goed. Ik weet het niet zo zeker, maar ik denk dat er veel meer concerten komen. Over een jaartje of twee, of misschien volgend jaar al. Meer publiek, misschien meer enthousiaster publiek, meer jongere publiek misschien ook. En ja, ik denk dat het alleen maar positiefs aankomt. Ik heb geleerd dat, ja, je alleen maar vooruit moet kijken. Je kunt ook al die negatieve dingen ja, nabeleven en denken van, oh ja, dit kan beter, dit kan beter. Maar uiteindelijk, als het toch is gebeurd en als het toch gaat gebeuren, kun je alleen maar ja, naar voren ja, kijken, denk ik. Ja, nou voor de mensen thuis, enjoy.